Het weer werkte niet echt mee, maar toch was het dit weekend druk bij de opening van de jachthaven in Cadzand. Ik denk dat deze jachthaven in feite ik noem het de wedergeboorte van Cadzand Inluid. Cadzand was reeds aan het vernieuwen met nieuwe gebouwen, met nieuwe infrastructuur. Maar de jachthaven is zo belangrijk, verandert eigenlijk de badplaats Cadzand volledig. Het brengt een nieuwe dimensie aan Cadzand die er niet was. Wat betekent dat een publiek wat nu niet door Cadzand zou worden aangetrokken, dat wel zal zijn in de toekomst. Om de jachthaven feestelijk te openen was er dit weekend veel te doen in Cadzand. Mensen kunnen gratis de zee op met zeilboten, met wavecards, met rips. Wavecards, dat zijn zeer kleine zodiacs, rips, dat zijn zeer grote zodiacs. Mensen kunnen suppen, stand-up paddling in de haven. De professionele aanbieders hier uit Cadzand en uit de jachthaven van Cadzand, die bieden die zaken gratis aan ieder.